was de tijd toch vroeger goed, wie de noeles was in zwang. Werk was tot toen in overvloed, bekende geen dwang. En kwamen zoveel van zijn werk, den sting de noeles kloor. Ze hoorde al uit eine pot. Het was gebroekelijk ook dit jaar, het begin van de optocht wat erg vlot gaat. Dan gaat nummer 7 heer, het kiep en het ei. Vastelovensoptocht op stijl, alleen maar duvelschrei. En achteraan de wagen daar hongen nog een paar grote zwarte eieren. Ik denk dat dat wel iets met het duvelsgebeuren te maken heeft. De volgende wagen dit grappig aan ziet komen, de piep, bijna voorop. Joekskapel, de beerpiep. Als nummer 9 trekt nu aan het voorbij de anti-alcoholisten, een vaat. Nummer 2, dat zijn twee meisjes die zich verkleed hebben als soldaat. En ze hebben de keuring net achter de rug en ze zien volgens mij goed gekeurd. En aan het geluid te huren onmiskenbaar trommel- en fluiterkorps uit Stijl. Jeugdprins Robert de Eerste van jongerensociëteit Steiler Soppers. En zou achter deze wagen verstopt moeten zitten nummer 13 in de optocht. Ik trek aan het langste eind. En ik ben benieuwd wat voor een eind dat zal gaan weren. Dat is ook nog even prins Robert met zijn gevolg. Hij is nummer 13, ik trek aan het langste eind. Zo te zijn heeft dit duidelijk te maken met het trappistengebeuren. De paters die een stuk van hun lang kwijt waren in verband met het aanleggen van een aansluiting van de Duitse autoweg op de R73 hier in Tegelen. Daar komt de grote prinsenwagen van carnavalsvereniging de Beerpiep aan. Bovenop prins Henk met zijn gevolg. Daar komt groep nummer 15 intussen al aan. Het motto of het thema van deze groep, wij haaien de carnaval hoe ik. Ze hebben het idee dat de Tegelse carnaval nimmer is wat het geweest is. Ze hebben zich een paar lange ermen gemaakt en daarmee proberen ze de vastelovensche gebeuren hier in Tegelen hoe ik te haaien. En op deze manier met die lange erm moet het zeker gewoon lukken. We hebben het nog eens in beeld, nummer 15, wij haaien de carnaval hoe ik. Het is eigenlijk jammer dat deze groep niet heeft gekozen voor het Tegelse woord voor carnaval, namelijk de vastelovend. Daar hebben we straks nog even met over staan praten. Het is jammer dat het woord carnaval steeds meer in gebruik komt, terwijl het ook eigenlijk is en blijft vastelovend.
dit brood, moest ik kunnen huren. Huur zo gaat Wim. Duidelijke zinspeling of een beeldspeling zelfs op het televisiegebeuren van het duo Spaan, TV Verona, bovenop het nieuws nummer 14. Nou, dat klopt niet wat voor nummer dat ze hem hebben. Maar daarachter komen in elk geval weer een Tegelse abt aan. Terwijl het genoeg even naar Prins Paul en zijn gevolg op de Prinsenwagen zit. Dankjewel. Er komt weer een grote wagen aan en als ik het net van de regie begrepen heb, dan hebben we intussen ook de tweede commentator die bereid is, of die kloorstijd om commentaar te geven. Wim, ik hoop dat ze mij kunt huren. Wat trekt er op dit moment door Doen bij dicht voorbij? Leon, Ja, kun je zo mee huren? ik kan ik op dit moment heel goed huren. Wim, wat Maar ik is huurde er... heel slecht. Ik denk dat ze gewoon commentaar kunt geven bij dat wat ze op dit moment zojuist, Wim. De traditionele stijler ketelaars, de duvels van stijl, die trekken op dit moment voorbij. En de stijler duvelswagen is natuurlijk bekend. En hij begint intussen aardig naar kwalm en naar rook te ruiken, zoals ze dat wel eens zeggen. Hij rookt weer behoorlijk met een nieuwe vuurganger in dit vastelovens gebeuren. Prins Paul Linse, of duvel Paul Linse, als ik het me goed kan herinneren, uit de krant van vanmorgen. Leon, kun je zo mee huren nou? Wim, ik kan die heel goed huren. En achter de duvelswagen komt het Hoge Gerechtshof met een eerlijke rechtspraak waar we wel eens twijfels over hebben. Maar ja, dat moet kennen in deze vastelovenstijd. Als ik me nou niet vergis is dit nummer 18. Het kan geen quote dat ge. En deze groep die besteden ook veel aandacht aan hun kinger. Ze zien er echt bezorgd met al dat gif en de rotzooi en alle afval die er in het milieu gestopt wordt. Ze proberen er nog een beetje aan te doen. Ze proberen erop te letten. Even kijken wat er op die grote ton te lezen valt. Het kan geen quote aan ons kinger te denken. Wagen nummer 21, ook deze groep weer met het thema van de vastelovensoptocht dit jaar, het Ken Genquoot. En het zal me benieuwen, dat is heel waarschijnlijk de achterkant van het gemeentehuis. We zullen ons laten verrassen wat de achterkant te bijen heeft. De achterkant van de wagen dan wel niet te verstaan. Het is duidelijk, de mensen hebben wat extra geld nodig, want het is allemaal een beetje duurder geworden als dat het gepland was. Ze zien het collecteren en ik neem aan voor het gemeentehuis. Venlo, gemeente Tegelen, als dat is waar zou kunnen zien. Tegelse mensen dat die maar niet hoeven op te draaien voor de schuldenlast die de gemeente Venlo op dit moment heeft.
Wagen 22, een leuk lelijk eentje, een aantal, nou, ik kan net niet lezen wat er op de wagen staat. Nummer 23, de ridders van de vierkante tafel. Zoals je allemaal weet in de middeleeuwen wel gebruikelijk de ridders van de ronde tafel. Ze hebben het een klein beetje aangepast, het thema, de ridders van de vierkante tafel. En de helmen die ze op hebben lijken verdacht vuur op prullenbakken. Dan een ingelaste wagen die er met vuur lawaai aankomt. Terwijl de laatste ridder aan nog voorbij huppelt. In een of andere Belveldse café is er een keer een disco-avond geweest en daar kosten ze hingelen nog kledingstukken. Deze groep is ertussen gekomen en aan de hingels daar hinkt inderdaad nogal wat ondergoed. BM buiten mededinging. Dan een groep uit Duitsland. Het is gisteren zo geweest dat er een aantal groepen en wagens uit Tegelen in de optocht in Kaakerken mee hebben gedaan. Een soort uitwisseling met ons Oosterburen, Slaakboimen, Kaldekerke. Deze groep beeldt, als we het straks goed gezien hebben, het viaduct uit in Kaakerken. Misschien dat je er zelf wel eens aan voorbij ziet gekomen als je ergens ging tanken in Duitsland. Het is inderdaad een geplaar en een gepongel om door bij dat viaduct voorbij te komen. Ze vragen zich af wanneer dat uiteindelijk allemaal klaar zal zijn. Nou, de groep op de step. Ik moet even gaan kijken wat het is. In elk geval de muziek die het gehuurd dat is van Harmony voorwaarts, de Cowboys. Ik neem aan de veur Zigeuners, wees schaatsen, het kennen ook geen kwaad. Dat was geen vereniging Leonidas. Ja, dit is nummer 25 dus, het ken geen kwaad. Ik ken inderdaad geen kwaad als ze met de step zo in de optocht mee gewoon, ik me een heel stuk gevaarlijker als ze op de weg gewoon, terwijl het geen vasteloversoptocht bezig is. En is het altijd uitkieken geblazen. Nou, zoals je merkt, stopt de optocht goed even. Ik heb even naar achter gekeken. Door zetten de optocht zich langzaam maar zeker weer in beweging. En ik neem aan ook dat de Cowboys van Harmony voorwaarts zo aan u voorbij zullen trekken. En dat we kunnen gaan kijken naar de volgende groep, waarvan je intussen al de eerste beelden ziet. En een grote groep Eier. De titel van deze groep, nummer 28, de Eierboer, is inderdaad de boer.
met een aantal eier met kuksjes toe te zijn. Een eierveiling, een zwart ei of eierkool, ja inderdaad. Ook weer gebaseerd op iets wat ze op de tv gezien hebben, nummer 29, Theo Gebroekse, het Thea. VPRO-programma Theo en Thea, duidelijk herkenbaar aan de lange tentjes. Daar komt de wagen van Joekskapel Sokkerperk aan. Wij zien het MUG als belegger. Een duidelijke zinspeling neem ik aan op het beursgebeuren van afgelopen oktober. Wie het behoorlijk slecht ging met de aandelen. Ze hebben een aantal tonnen aan de zijkant van de wagen gemonteerd op een aantal beurt. En daaraan laten ze merken van dat het ene aandeel enorm gekelderd is. Goed Venlo, niks meer waard. De A73 zie ik door. Het viaduct. En helemaal achteraan door zie je nog de laatste aandelen voor de Oeles Revue te koop. Die kosten nog een gulden. Snoepen ken geen kwaad. Allemaal een grote lolly in de hang. Ja. Ik denk dat de tandarts door angers over zal denken. Wij beulen ons het ganse jaar af. Een grote groep, of een vrij grote groep, uitgedost als beulen, zwarte kappen op. Vuur op de guillotine, daar ligt er een. Dan zie je de kop weer even recht gezet. Ik denk dat hij niet lang zal blijven zitten, dat het valbier naar onder toe komt. En dat hij ook zijn kop kwijt is. Wij beulen ons het ganse jaar af. Nummer 34, het Kos Waalkwoord. Ik denk dat hij verdere tekst en uitleg niet nodig is. Ik denk dat het op een gegeven moment wel even kost. Maar de gevolgen zitten boven in de grote stoel. Het kost duidelijk Waalkwoord. Flesje melk bovenop, prima. Spaarkas Tap, nummer 35, op zijn tegels onderweg. Een grote stoomwal zoals je ziet. En achter de wagen nog een groep uitgedost in witte hemdjes met zwart-witte paraplu's. En op die witte hemdjes, zoals je nu ook kunt zien, met muzieknoten. Wie de sigaren nog in Tegelen waren. Inderdaad, Tegelen heeft wat vroeger hier betreft een gerenommeerde sigarenindustrie gehad. Een Vosse Bruijer productie. Allemaal uitgedost als grote sigaar.
Nummer 37 is intussen al in beeld. Ik zoek de wamboegroeven. Ik hoop wel dat de Zinerotsi niet door gaat storten. Want in de wamboegroeven dat is niet de bedoeling dat we giftige spullen gewoon dumpen. Wat we toch netjes haaien zodat ook het hertenpark mag weren en mag zien wie het is. Een mooi gebiedje. Vooraan in beeld ziet je nummer 38. Toen kosten wij nog geen quote. Een groep opgeschoten jongens die zich weer als kleine baby verkleed hebben. Inderdaad, de leeftijd van 2, 3 jaar. Toen kosten ze nog geen quote. Ik denk dat ze nou van heel wat meer ellende op de hoogte zien. En misschien zelf ook kattenquote uithalen. Maar zo stonden ze er inderdaad prachtig op met haar blauwe en roze bekjes. Nummer 39, Kenneth gaan quote Tegelen, een en al stroot van de Zoezers. Tegelen wordt volgelagd met allerlei verbindingswegen, is het niet naar de A61 of de R73. Overal wordt gebouwd aan weg en dan moeten we inderdaad goed kijken dat we ook nog wat over hebben waar we rustig kunnen wonen en spelen. Een hele lang rol met wegmarkering die er op de weg aangebracht wordt. Stratenmakers erbij. En door de groep is nog duidelijk met een wegmarkering bezig. Rechts onderaan neem 3 en Jan met een vraagteken erbij, een paar. Terwijl dit al nummer 41. Hij heeft het hoog in zijn bal. Inderdaad, zijn kop is een heel stuk hoger als hij van de andere 3. De andere 2. Kabelkrant 1988 ken dat gaan quote. Vasteloversvereniging De Smeerlap. Allemaal stukken krant op haar hemden, op haar shirts afgebeeld. En dan nou de Koninklijke Harmonie Sint Cecilia. Neutjes 10 geit door de jaren heer. Nummer 44. En we neutjes zien, er zijn ook apen. De bekende apenneutjes. Zo ken het Gent quote
Een grote wagen. Zo te zien stonden er een aantal politieagenten op. Zal ik benieuwen wat er achteraan komt. Venlo Zuid, ja inderdaad, met een tank naar Venlo Zuid toe om door de Venlose politie te assisteren. Groot kanon er bovenop, een mitrailleur. Groot en klein, iedereen trekt met een optocht mee en zo huurde het ook. Er wordt een cordon gevormd van een aantal Tegelse politiemensen die als ME fungeren. Ik denk dat die het in Tegelen niet nodig hebben. Nou, ik heb even ons gewoon wat doorverbeterok, de mensen met een lange plank. Ik neem aan het nummer 47 waar Spaarkas het kretje. Het is jammer dat de beker leeg is. Intussen al een detail in beeld van de volgende wagen die eraan komt. Een grote draaiende kop met een mooie kaliglieber bovenop. Nou, hier komt pas nummer 47 Spaarkas het kretje aan. Dat is de groep die de grote wagen gebouwd heeft. En daar gaan we eens opletten, want ook het kretje elk jaar weer van de partij met een schitterend verzorgde wagen. Ja jongens, ik heb het goed gezien. Je komt op de leed. Je werd opgenomen voor de kabel-tv hier in Tegelen. Leon? Ja, Wim. Oké, we kennen dus Van Boete ook wel zeggen als ze dat wilt. Nou Wim, doe eens nog een beter beeld op de wagen als ik op dit moment. Wat is er nog van te vertellen? Nou, hij ziet er keurig verzorgd uit. Dit is de zoveelste wagen die over het thema kabelkant gaat. En aan de achterkant kent gelezen dat er van Spaarkas het kretje is. Goed niets. En ik hoop dat ook deze opnames van vandaag voor u goed niet zien als je kijkt naar deze uitzending. Ja, en intussen trekt er ook nummer 48 voorbij. Weespulen op straat. Vroeger kost dat geen kwaad. Ze beelden een aantal spelletjes uit die ze vroeger nog als kind op de Tegelse straten hebben gedaan. Maar dat is het tegenwoordig ook onbegonnen werk om dat te doen. Het gaat vrij vlot op dit moment. Nummer 49. Wij kennen geen kwaad, dus was even ontgaan. Nummer 50 Wim. Ja, nummer 50, dat is, wij hangen al 11 jaar in de touwen. En dat is heel duidelijk een zeer fraai uitgedost gezelschap. Ik heb op dit ogenblik geen papieren bij me aan de hand waarvan ik zou kunnen zeggen wat het weer precies is. Ja, wij hangen de kloon uit. De kloon ja. uit hangen. En dat is van een carnavalsvereniging. Maken wij weer vastelovensvereniging de bulkjes van. Goed zo. Dan het jeugdbroedspaar van de Hei van de Boerenrood. Een paar bekenden voor mij. Pascal en Sandra. Jeugdbroedspaar. En ook schitterend verzorgd. En zoals we altijd zeggen, jong geleerd, oud gedaan. Of niet Wim? Zo zou ze het kunnen zeggen. Wij hebben dat vroeger ook zo moeten leren, geloof ik. In prachtige uniformen op dit moment de dansmarietjes van de carnavalsvereniging, vastelovensvereniging, de Boerenrood. En je ziet, met de cameraopstelling krijgen ze allemaal heel doen in beeld, want ze lopen nu langs een van de cameramensen even.
zoals altijd gebroek leek ook de koetsen met de paardenhuren erbij. En zeker bij de boeren van de hei. En door gaat het broedspaar van dit jaar Hanny en Frans Schoren. Met het gezelschap De Voot erachteraan. En de bekende knollen voor de wagen, de Zeeuwse peert. Ja, het is leuk als ze die rinkelende, ik zou bijna zeggen de rinkelende peers voorbij zien komen, maar als ze de peers voorbij zien komen met de rinkelende bellen. Ik weet nog van de opnames vorig jaar, Wim, dat er toen een peer een beetje los in de bal woor en zich op de weg wou kieren, alsof hij met de riles bezig was. Dat klopt, hebben we deze keer geen last van. We bleven allemaal heel rustig staan, maar kennelijk zien we toch in de loop van de route wat opstoppingen. Wat normaal gesproken op dat stuk eerste Roodhoeslaan nu het geval is. Het is al de tweede of de derde keer geloof ik dat toch er een gedwongen stop is in het hele verloop van de optocht. Nummer 52, Augveuren. Jokerlopen ken Gent Quoot. Als je dat helemaal met de vaste lovensduis is dat allemaal geen probleem. Ik zou niet geen zo'n jokerpak met de gewone dagen in het jaar over de straat willen lopen. Ik denk dat het dan wel Quoot ken. Overigens een zeer kleurrijk geel was dat. Dat zeker. Nummer 53, het ken Gent Quoot als er nog in geluisterd. Vastelovensvereniging het Holstruitje. En dat zie je natuurlijk de sprookjes niet meer gaan hebben. Dat kent ze wel vernoemd gewoon. Ik zie althans allerlei dwergen, heksen en feeën er rond omheen. Wat toch herkomt, dat benodigt enige toelichting. Ze stonden niet in de officiële aanduiding van de route. Maar je kent ongetwijfeld het verschijnsel in Venlo van balletje, balletje. Nou, deze heren maken er op rigoureuze wijze een einde aan. Hopelijk willen ze de act nog een keer doen. Ja, ze gaan naar de kant. Misschien kan de camera dat in beeld haaien, ik weet het niet. Maar daar wordt even eens uitgelachen wie balletje, balletje werkt. En die kost hem dan 100 gulden, misschien in Duitsland 150 mark. Het is jammer dat we dat op dit moment niet in beeld hebben. We kijken op dit moment naar een hele grote wagen. Het ken Gent Quoot om van de Noord een deugd te maken van Joeskepijl de Wakkere Makkers. En ook hij, tenminste wat ik net in beeld zoek, een hele grote wegwijzer met de aanduidingen van de weg die hij in de toekomst aangelegd moet worden. Wim, zo te zien is het klooster die we weer de diepe zien, hè? Sorry, ik heb je even niet kunnen volgen. Het is het klooster wat op de grote wagen staat. Ja, hè? dat klopt. En voor de rest allerlei fraaie benzinetanks waar ze het lekkers uit kunnen tappen. Dat zal zeker geen benzine zijn. Dat is gegarandeerd geen benzine. Nummer 56, het Quoot van vroeger. Ik neem aan een stuk kattenquoot wat vroeger uitgehaald wordt. Nummer 57, Wim, de twee deurdraaiers van Tegelen. De deurdraaiers, ja, een woordspeling. Ze draaien de deur letterlijk en figuurlijk niet meer aan. En het zou wel eens kunnen zien, dezelfdegene die het vorig jaar met zo'n geweldig mooie fiets met twee grote wielen bij de optocht waren. Ja. Het geluid kent zo hard door de wagen. Joekskepijl, Patattenelke, no naar boven, het kan Gent Quoot. En dan gaan ze denk ik ook van honger toe. Omhoog en uit de moot, het kan Gent Quoot.
Nummer 59 intussen in beeld. Vastelovens cocktail Oelis 1988. En daar wordt inderdaad van alles uitgereikt en uitgedronken. Een stel obers, kelners, serveersters. Met mooie roospaarse, wat is het precies, deenbleer bezig. En de cocktails weer uitgeserveerd. En je weet misschien, dames en heren, dat de Vastelovens cocktail snel in de plaats moest komen van de bekende Oelis Revue. Die het niet meer holde. Daar hebben we net ook het van in de optocht gezien. Namelijk hadden wij maar geschreven, dan was de revue gebleven. Nummer 60, het Ken Waalkwoord, FC Oranje Upkewel. Ja, en daar ligt een groot rookend geval voor op. Tenminste, ik hoop dat er geen echt luchtje aan zit, of niet Wim? Nee, daar zit geen luchtje aan. De kind rustig neer de kant blijven staan, joh. Dus koud, absoluut ja. milieuvriendelijk. En op de ton een strontzuiger. ...61, Harmonie Eendracht. Alhoewel om dit ook een tussengevoegd nummer te zien, want erg harmonieachtig ziet dit er nog niet uit, Wim. Ga zo verder kijken wat dit voor een groep is. Nou, ik zie allerlei teksten op die overigens fraai uitgedoste blauw-rode kostuums, maar dit is gegarandeerd geen harmonie, al hebben ze dan nummer 61. Er staat overal op dat het geen koord kan, dat het voetzeukers zien en dat het wel koord kan, maar harmonie is het zeker niet. Ja, inderdaad, ze zien uitgedost als rotje en als knalspul wat met een jaar afgestoken is geworden. Dat is juist. En er is een enorme reclamecampagne geweest om Joma voorzichtig te zien met het vuurwerk. Er is ook een aaierrot in het vak B, heb je misschien wel gezien. Dan ook weer een ingelaste wagen van de Venlose Zweefclub. We hebben er straks even mee staan proten. De wagen is in 1,5 dag tijd gebouwd. Ze wisten natuurlijk ook niet dat eind van hun leven Prins Paul Prins in Tegelen zou weren. Ze hebben heel snel besloten om aan de optocht mee te doen. Een aantal mensen hebben zich bij elkaar gegooid en in 1,5 dag tijd deze wagen gebouwd. Toch een knappe prestatie, zeker met de grote zweefvleger erbovenop. En dan pikant detail, het zien Venlose in de Tegelse optocht. Maar dat moet kennen we. Dat kent zeker. Ja, dan zien we bijna aan het einde van de optocht, want nu gaat wel Harmonie Eendracht aan het voorbij en zoals gebruikelijk sluit dan de Prinsenwagen aan. En het is natuurlijk voor u belangrijk te weten, voor zover je dat niet nog mag weten, Paul komt uit deze harmonie voert samen met zijn adjudanten. Vandaar ook dat deze harmonie er zeer fraai uitgedost op staat en niet voor niks ook het sloetstuk vormt voor dat een optocht zijn einde vinkt met een prachtig gevormde Prinsenwagen. We kunnen inderdaad op dit moment de laatste wagen aan. De Prinsenwagen van Paul de Eerste met zijn adjudanten John en Lou en de rest van het Oelis gevolg. Goed te zien. En de stoomlocomotief, Wim. Volkomen terecht, een stoomlocomotief, zeer fraai van vormgeving. Het is een enorme grote Prinsenwagen waar het complete Oelisgezelschap op staat. De prins nu is vuur op, Duk staat aan de achterkant van de wagen. Klopt. Maar de achterkant wordt nu helemaal gevormd door het Oelisgezelschap. Door de meisjes van de Oelisgarde en door de leden van de Raad van Elf. Alles bij elkaar een zeer fraai beeld, denk ik, ook om af te sluiten langzamerhand. Wim, als je dan die afsluiting voor die rekening wilt nemen. Dat wil ik met alle plezier. Dames en heren, je hebt gekeken naar een uitzending die tot stand kwam dankzij Leed, Intervideo, High Stevens Video en met commentaar van de Tegelse Zieken- en Bejaardenomroep.
Ik hoop dat je met veel plezier hebt gekeken naar alles wat we te bieden hadden. Het was een fraaie optocht die nog eens een keer bijzonder fraai weer met bezig had. En ik hoop dat we dat het volgend jaar weer kunnen gaan doen. Dames en heren, dat was het voor deze optocht op maandag 15 februari 1988.